Ja man, so lobby gwena ala se. Audi we bali tego do. Ala de kabiteng. Basia. De gaman. Odi. Disi na yali fu Buskonde. En na Buskonde. Se fi mu making. Dat hij inderdaad. Atong ayali fu Buskonde. Na ayali. Die wo opotampu. Fu soyu zevi. Fu soy taki. Bunsani. E komoto a Buskonde ook toe. Fu soyu zevi. Taki. Buskonde abi bunsani ook toe. En daarom meke mikaeng ayali fu Buskonde. Fai gwang ayu. Me hoop taki alasani ego yu bung. Tapuna dire walk over 20 à 60 day. 26 februari beter gezegd. En me hoop dat je even bong. Ik heb van me even me bong. Ik kan ook toe dat ik kan een even use society. We begi gadu dat ik kan je piu dat ik kies even. Beterschap. De man wil dat kort. En natuurlijk deze maar die voor jullie om feliciteren. Kan je wan heugelijk feit ook toe. Kan je toe. Kan je janga imai libi wan aantal jullie kabala. Dit zijn een mooi moment. Die meestal we remember. Ik begrijp. En vaak genoeg. Ik heb mannen na holiday day jayde. Isabi. Dus soms. Joma sama odo. Met ik de mannen kwalijk. Kan je mannen no sabi. Taki na zo'n heugelijk feit bedek. En toen kan je lasje even. En vaak de vrouw had die lobby bon. Even missie de momenten de. Natuurlijk niet kan begrijpen. Stel me even voor. Dat te doe een mooi gebaar. Op een bewuste dag. Dan altijd dat kan shootie. Vooral jouw man sama. Maar ja. De me holy rekenen nou ook toe. Want de sani. De hippie de mannen get. Ten sani. Isi, dus daar zo. Maar kort om balio die gwenala se. Na bagili anga kintaki of kintaki. Anga bagili beter gezegd. Ja, en dan ubalio die. 99.7 Radio Associé. Ja, zo we zijn uit vanaf Ramgulanweg. Anja ghetto de. En we zijn ja boskop go ja ghetto. A boskop e komoto va ghetto go micha ghetto. Isabi. En a jou de kaba. En a jou we fi thuis. Dan bete bezi nobio de giwi. Ayau de en vanuit ja we struggle. We woko ibi day. Esuku wi libi. We woko ibi day. Fusuku bungi wi sevi. Natu sap taki. Wis de man. Bouti wan bepaalde stigma. Tapa ghetto. Maar usap taki ya wi tampesi. Usap taki a ghetto. Na yawo meke moiti. Futo bereik a topio wani bereik. En a yaso e yu tanga fukoti apasi pewanigo. Natuurlijk deze ma TV ook toe je volgende herhaling. We bali de wat mooi jodi. En dat de volgende tapa 20.4 Associé TV en 4 TV. Natuurlijk altijd een reactie mag kwijnse. Isabi de nummers. Deze ma die no sabi de nummers. Dan ik kan appu altijd. Zijn er een bericht. Een sms bericht. Of een app bericht. Tegenwoordig tapu 89 nummer na 8925 148 8925 148 dat is af de nummer en het nummer na 87 88 547. Natuurlijk wel lukken wat aantal santide. Maar ik heb ook wat berichten die de man gimme de afgelopen de jokjes die zeker om lukken de berichten de. Bagili of bia of you na president Suma Museka Akonde na president
Of na Brunswijk ben abi na leiding na ini abi oseka konde. Dus dat die ubus konde sama no e begrijp. Bravo na e egi money ai meke moiti. President na ngalanti money ai woko konde money ma ano president money. Datu libi sama nai begrijp. Upoti bravo da wo sitaki akan dumo bauta president. Dati ben de mi mening en dati Martin tentje taki. Amang e gebruik lanti money. Maar bravo na een egi saka. Dat den sama no e begrijp. Oké, dat ben de mijn mening. We bagili minena Schulz mi lobby atoli fu you tumisi. Maar someone so you nataki baka den verkiezing voor 1987 arefo ben olina makti te baka na grondwet be kon kengi aini 1992. Ja, dus dat die migi aan tot zeker ja, jaren 90. Kade you kan membe asani di dembe kai a machtsvraagstuk. Ex grondwetsartikelen 186 anga 187 sobung miwani so yutaki na tutu teng san demang disi die gay a ano 22 jali ma 26 teke 27 jali. Ja, dus maar berekening gewoon vanuit 1980. Ja, en natuurlijk me begrijpen maar ja zo en wat afeda ne a monde mi begi antaki te de man fu refo etaki de NDP regeren ewani ginyu front wan bepaalde fade kayen taki na de man polia konde of na de man mekia konde ja abakang ala de so zan de dan to mekia piki berekening ko taki vanaf 1980 ja dan even lugu de man a de New Front regeringen die kon, ja, dat de man na 22 jali voor de 40 jali na 22 jali die NDP regeren de aan de macht. En even you kota keva een voetbalwedstrijd. Nee, you pay 60 minuten lang. Dan maar die kopé 30 minuten na. You know, kata kita kina maar de poli ape. Dan sa you be do hi de 60 minuten. Je begrijpt? Sa you be do. En nadat u probeert voor opore sama en voor zo de sama taki te de mai taki de sani later ook kona amasa miten die de mauli. De mai taki de sani dat de man de eerlijk voor geven aan toe. Because voor de 40 jali nee 22 jali luko amaya mene amaya meke een berekening amagi uitleg taki en etaki na bij 26 tot 27 jali. Amerikaan 87 gomiti 1992. Je begrijpt, ja, maar je taki, dat na de man bij de aan de macht te kataki. Aso, amaya zo bokwing. Dat ina, maar mene, maar mi beso i monde, taki, te i berekenen, te i luku vanuit 1980, ja, de 40 jali sang, de man a New Front kengi regera konde, ja, dat 22 voor de jali, de aini de man die de bem da ja konde. En a piki rekon somme zo itaki dana 18 jali na New Front, be abitaki aina konde, ja. We fu ya bi 22 jali langa fu da ya konde. Da ya kat so ya finga taki na man di kon aini minder jaren. Ja, de abiro of da konde taki na de man de foto. Ja toch? Dus dan, de man de eerlijk genoeg fu zo itaki mo ganse fu de jali di jau baka. Na de ma be abi zeggenschap aina konde. Evu ja, daar dus amagi aantaki 26 tot 27 jaar lietaki. Boiti dati na politieke invloed sande be abi na true 40 jaar. Kintaki mi e haliki na bigi PC. Gantangi voor dati. Oké, thank you ook toe voor een mooie bijdrage voor jou. Cool. Bagili leg desma uit gimi over a koers, want desma sang nabi schuld een vreemde valuta of bij wan sani een euro of US dollar. Dat hij begrijpt sani of huur betalen, vriend. Maar ja, nou, als een van koers
u betaki o me leisi kabam tegi de man long kisi de man ma u tagi aso taki abe o de wan schande efu atutu na de illegale cambio's e met je dienst uit naar een valutamarkt. Dat zou mij bevreemden. Ja, heb je bevreemd me even naar de manier met je dienst uit op een valutamarkt. Want nauwelijks, ja, want toe mama, daarnaast ja, de officiële banken, 1, 2, ja, de cambio's, die de legaal. Toch? Dus dat je kan de illegale cambio's kopen, dat je maar 70% van markt. Maar bibia san dit ook. Dus mi beta ke kata ke alon di de malon tapu de ma como weine anga de sande. En dat nou jij nou aan veranderen na koers. En dat die passa tuto. A koers saka a koers saka. A koers nou saka nee. Maar dat money dim de beschikbaar voor. A money jij ni relatie. A dekken van money save die moet de na centrale bank toch na beleid jaren voer. En hij voel je dat voeren beleid moet. Ik kan gewoon meer regels en gewoon meer sani. Dat is zo kali. Asam nou zeggen. We kunnen aan masamite want Abdul kondig aan dat je de maar o teke wetten die moet zo goed dat je koers de man staf hoe man je op een koers aan weet ik veel. Maar na taki a koers e we kan vragen en aanbod. Ja toch? En even money na monetaire autoriteit moet stellen money beschikbaar die na je doet dat die. Dat Rai kate yo me regels anga o mesa ni di wani ka duengi de man. Bika de man duengi de man taki de man mu hantero an bepaalde koers to. Maar sa de man do. Ala de cambios de man taki asan de na spe na le cheke da koli koers de man ipoti. A koers de na a prijs de man wan hanteer de. Dat ja 1 en 2 o me vu de cambio de man figia hi koers aan de puna bord. Ik begrijp. Dus dan, als u maar tegen go zoek wat dala fuba. Je vindt ja, je vindt ja, nou we zien iemand doen de man. Nee, a money no de beschikbaar. Dekken van money a dit toe dan. Als zo kali. Dus dat de man kan teke 100.000 wet uit. Maar en hij go en hij ook. Horizodoro Miloba programma hier. We moeten kritisch blijven. Afzender Fabian. Fafa sportprogramma voor associé. Nou, een mooie vraag. Die sowieso meer stuurt door naar leiding. Koluku zou wie heette. Nabij kans bagili luku ya. Maar ze doen wat boelanga sang game ja zo. Sa. Zijn al lang dus mijn leesje echt. Nou maar om mijn punten. Nou die is wel leesje apart. Thanks voor een pakket ja zo maar dan. Ja voor leesje later al lang man. Dus maar zo zijn de gimme een lijst aan Sandy passa aini a 40 jaar revo ik heb van mij kijken want de maar presenteren om eens aan sa de doen maar je moet niet eenzijdig zijn mina to be fi wan kota ki sa je doen maar in zo je de minder de zo akipunten fi tudo ik begrijp. Maar de man, halo mensen aan, even teke de a top 10, sama zijn de kon gimme ako, teke a top 10, want dan zijn de bij kan 60 gimme. Bouterse krijgt 500 miljoen Nederlandse gulden van Nederland, denk je, die de mateke amachtjaba. Alles opgemaakt. Lening van 80 miljoen US dollar bij Brazilië, nooit terugbetaald. 1982 de decembermoorden, 15 mensen vermoord, daarvoor ettelijke moorden en verdwijningen. Denk aan de 5 Indianen. Inspecteur Herman Wooding, lijfwachten van Brunswijk, Moyuana, enzovoorts. Professor Baal Umrao Singh.
Waar is de beloofde hoogspecialistische Nationale Raad voor Wetenschap en Technologie? Veiligheid verzwakt, geen veiligheidsgevoel bij de burger, overvallen en berovingen, schering en inslag. Er zou in deze regeertermijn 20.000 banen gecreëerd worden, elk jaar 5.000 in de particuliere sector. Waar zijn die banen? Hoeveel huizen zijn er gebouwd van de beloofde 18.000 woningen? Steekpenningen van Ballast Nedam. Dan toch Kogo even door. Hè. Waar is de beloofde Universiteit van Wanica? Onze voedselschuur. Waar is er met onze cassavefabriek gebeurd? Huizenfabriek. Waar is de beloofde inzaaivolume van rijst van tenminste 150.000 hectare? De beloofde goede verzorging van de seniorenburgers. Is de verzorging van de seniorenburgers verbeterd? Dit is maar die bij Waka staat, je protesteerde dus verbeterd. Bouterse heeft het Tapajai-project stopgezet. Uitvoering van het Porto America-project aan de monding van de Suriname en de Kommerwijnenrivier, diepzeehaven. Uitbaggeren van Suriname-rivier en het Saramaka-kanaal, de Mataki 1 maart, Sana Liba Oostart. Tussen Apura en Stoelmanseiland worden verschillende nieuwe wegen voorzien. Waar zijn de wegen? In Sipaliwini zouden 4 toeristische parken worden opgezet, waarvan 1 voor gezondheidstoerisme voor niet-westerse medische behandeling. Waar zijn ze? Natuurreservaat, toeristische parken gepland in een aantal deelgebieden van het binnenland. Waar zijn die parken? Voor de jongeren van Wanica waren sportaccommodaties beloofd. Steve Meijden, geestelijke adviseur van Bouterse, ontvangt 6.000 SRD alleen op afroep beschikbaar. Wat zo voor mij kiezen. Maar wanneer ik hem aan takito, ahitoli Israël de man stemt tegen de. Naschoolse opvang is Nyampatu. De mij onderzoek dat hij ook toe. Carivesta gelden. De wat ik onderzoek dat hij. Investment and Development Corporation Suriname, IDCS NV, bestaat IDCS nog? Denk je de man de maar gewoon de mij gos dom manting. Bel want toes maar even. Friesons Belwaarde en Paranam, niets van gemerkt. Waar zijn die flyovers en viaducten? De Eddie Josefzoon trein. Oh mama, op een trein. De Eddie Josefzoon boeken van 8 miljoen euro. De man pipe ding. De boeken maar gebruikt. Carolina Brug schandaal. Bijkans euro 4 miljoen wordt verspild. Mahinder Gopi schandaal. Bijkans 26 of 86.000 hectare. Seu Achon schandaal bijkans 60 hectare grond verstrekt. Het Nederlandse consultancybureau krijgt euro 1 miljoen voor niet afgemaakte werk voor de Belastingdienst. Het EBS-schandaal verkwistend financieel beleid van Vasseur. Het Cadillac-schandaal van de president. Het schandaal bij SGS, de Asikuda-schandaal, surpostfraude. Dus dan heb je toch moet stop of Wogodo. Tot eind april 2013 was voor 330 miljoen US dollar aan onderhandse gunningen gegeven, waardoor de staat 40 miljoen US dollar verlies heeft geleden. Trouwens, want dat je bij de voedselwagi die de bij de school toe, de maoli openbare aanbesteding. Omloop wat oli de vatoli de monvara precies. Dubieuze aankoop van pand ten behoeve van het ministerie van Juspol voor 3 miljoen, terwijl het pand niet eens een waarde had van 1 miljoen. Vaak dus aan dat comfort. Oesabet oli voor Parijs ook toe. Ambassadegebouw die. Dat is voor ambassade Janda Monsevi. Regering komt gebouw voor Buvas, het voormalige gebouw van Radio KBC aan de Keizerstraat, voor 1,8 miljoen, terwijl dat gebouw niet eens een waarde had van 800.000. Elisa Carter ontving 1,5 miljoen euro voor voorbereidend werk ziekenhuis Wanica. Postpaarbankschandaal, centrale bankschandaal, kruistocht tegen corruptie uitgebleven, corruptie verergd. Koers 1 op 10. Al onze goudvoorraad verkocht. Opzetten regionaal sportacademie. Legioano-project, een 6-baans-highway naar Brazilië. Het ministerie van Sociale Zaken en Volkshuisvesting huurt een pand van SRD 12.400 per maand aan het Molenpad. Het pand is niet eens 500 euro waard. Serieus. Dubieuze aankoop van ambassadegebouw in Frankrijk. 7 miljoen US dollar, zei ik ook.
Dubieuze aankoop van een perceel dat in grondhuur was verleend aan Henker Hamdien door RGD voor SRD 3,3 miljoen ten behoeve van justitie en politie terwijl dat niet nodig was. Renovatie van de werkkamer van de directeur civiele technische werken SRD 700 zoveel doen zo. Ex-minister Ramon Abrahams verbouwt zijn werkkamer voor 650.000. Ex-minister Abrahams ontrok gelden voor de Kommerwijnen rivierdijk en stopte in het project aan de waterkant. Inderdaad. Tolide Betaki. 2013, het doeljaar van de regering, werd een rampjaar. Sjoemelen met gronden door ex-minister Samsudin. Bauxietsector kapot gemaakt, bananensector kapot gemaakt. In 2 regeertermijn Bouterse meer dan 65 ministers gereshuffeld. SML kapot gemaakt, para-industries kapot gemaakt. SML, de man, die ondernemer in toch. Maar daar en no. Na bijkans 21 jaar NDP aan het bewind. Verschil, de NDP heeft altijd voor chaos gezorgd en de front heeft altijd hun troep moeten opruimen. 1980, 1987 NDP chaos. 1987, 92 front herstel. 96, 2000 NDP chaos. 2000, 2010 front herstel. En 2010 tot heden NDP chaos. Ja, bericht van mij belang bij naam ben ding Johan Kawata. Bagilite miluku asan volg Wanipoti NDP baka. Mino denki de viering. 24 februari heerstra na waka go na bouta baka na Refoplein. Nou, ja de eensang uit ik ja hisa nango. De man mobiliseer. De man teke de sama Thiago. Dus dat is no vreemd. Ik denk dat ik even... Ik heb van de man bluff de oppositiepartij. Even de man de organiseer, mobiliseer zo. Bika de man voor NDP volgens mij na bijna 2 weken lang ala de reclame. Daar strak a tv, aan radio. De man potje ala de structuur, potje met bus. Met sama belu. Die tijd je dat ik op mijn lijnbus even no bij de voor vinden. Omdat de man go rijden dus. Vreemd taki. Druk. Dat is vreemd toch. En natuurlijk de man wil niet go vergelijken aan die de man bij Hollywood protestdemonstratie. Maar ik vind dat de man non vergelijken aan de. Because de man de no bij make om een reclame tenminste. No bij sheng. De man bij paatjes aan gewoon naar social media. Maar we hebben zich geweldige reclame aan tv. De man op die bus gisa ma komoto boven Sipali Wini of o Marowijnen of o Brokopondo. De man hebben op die bus. En de politieke partijen zeggen, de man taki de leden voor de bevrij voor go. Maar de man op die bus voor jij maar NDP doet dat wel. Dus de man wil vergelijken aan protest die bede. Dan je vindt taki, nee, dat is niet waar. De man ongo vergelijking. Zij de meke NDP, nee, bali taki. Even... Meke de man holi wan ondersteuning ja regering in die zin dat die eva beleid boem. De man op die bus, de man heeft mobiliseren gewoon. De man fika zo dat die eva beleid beva konde go boem meke sama kwa staat die kon ondersteunen. Me dag de man uit meke de doe dat die. Meke de holi asande no. Dat jij go boem voor de sama vind ja beleid je do no boem. Gewoon de sama kom. De man kan ja plein. Dat je beleid die de no a boom. Meke de sama ko de man af meke reclame. De man af bel no a structuur. De man af bel de man voor reform no. Voor potty bus. Voor guarde sama huis aan huis. Voor kai de sama ko. Meke de man doen zo gewoon. Dat was hij. Dus ja denk ik dat ik omo go vanuit dat ik saanang afvalok wani NDP baka. De man oli den demonstratie. En dan... is dat het. Goedemiddag Bagili, een paar mensen zeggen van je... Goedemiddag Bagili, een paar mensen zeggen dat je propaganda maakt. Maar als je propaganda mee maakt dan. Dus een man maakt taki. En voor vinden we aan boen, tuurlijk moet taki a boen. En als je dat als propaganda ziet, dan... ja, dat is. En voor vinden taki was aan boen, dan moet taki a boen toch. Maar... mina e meke propaganda. Sambung
Samen denk ik bon. Dan doe ik dat. Maar wat doe je voor mijn propaganda? Nou, let me know if you vindt dat je wan sampe na propaganda. Bye bye NDP weer thuis. Denk dat wij binnenlandbewoners weer gepakt worden. Wij komen eten en drinken op 25 mei. Hahaha, lekker. Ja, een berichtje. Zoals was het kon. Middag Bagili. Jullie gaan een interview hebben met de directeur van CBB. AUB de vraag stellen omtrent de vreemdelingen die zich momenteel in Suriname bevinden. Ik zeg je het Bagili, jullie mogen zulke zaken niet uit het oog verliezen. Anders gaan wij op onze vingers bijten en er komt geen bloed. Mijn dank bij voorbaat. Bala, vumtegi ya mooi die ju mekya nga di kito de takya nga man te wabi afspraak taki wordwa interview. Baka dat je veti fu bereika man te choweli. Dus die doa wie voor se wang dan udwa interview en zeker de vragen die onder andere kefais in de koya. De vragen die we stel inderdaad we stel adikito maar. No adikito meken sevi onvindbaar givi. Maar zolang we wakatu kange dan we stel de vragen die wel. Dat is 100%. Zo so, denk ik dat je dat ook al gwading samen idee. Ik had dan bericht wie. Ik had dat bericht toe gewoon op 8925148 of 8788547. Hey, dan kouluku Zawabi tide. Natuurlijk, Usitaki de man van Moody's, dat is een kredietbureau. Ik heb een fetch beetje in Toliquado. Dat is maar zo even Ecuador, maar bijna ik had dat ding, de sanje komt neer tapasevi. Dat is aan als situatie die zijn, jij niet. Daar moeilijkie. Gisa aan fu man pai man. En dat in een gaan risico de no. En voor zijn hebben we goleni money. Ado seconde of naar bepaalde instellingen die eleni money. Dus de man eigenlijk, ik had de man tampo na se bezig voor taki. Als situatie van konde no boom, a money se van konde. Dat die den kredietbureau ja zo doen. Nou, bigi van ja die be, do fu fet jare creatief be bon tena sani. De man vede taki, na omdat de man hij ook kwam fet, meke de man beki a reitende. Maar te logo samu die stjako uit, dat bijna nagenoeg na sevi. Zal de man fu fet betaki. Je ziet, dus dan duidelijk de mij aan taki sanang jij nu een bepaalde situatie die daar ja na paliboto sani fu mu verbeter also akan go goed mis aan akonde sana wat betreft financiële gedeelte. A fake news sani anya konde ja dan bijna kan want dat jou een probleem. En we zitten naarmate we gomitja verkiezing, dan ai kongei ik jou een soort spelletje. Alasani serieus san je pe. De man sukuta sani fu chai kwaini. Het zij na fu chai onrust. Het zij na fu boya you. Ik heb gemeenschap. Maar natuurlijk ik heb vakin taki dea. U roep altijd op taki. En dan zijn voor jullie bezig aan fake news. En dan zijn voor uw partisani ju sabi taki. Nee berust op waarheid. Easy. Daarom die de man weet dat van oli. U direct. U corrigeren ya taki. U no denki taki atoli jatu. Die de man weet taki oli prijs op aan deze handen. Ik begrijp. Maar dat is het dat je bepaalde maar je ting. Bewust de maar je ting gewoon. Make one flyer of make one sani senja sani gewoon. En dan alles sama. Sorry dat me taken zo. Maar dat klakkeloos weet hij. Paatje sango do.
Maar a bovi verifieer, a bovi luku taki boy asania kan. A bovi volg nieuws ook toe. Daarom met druku eke aliki man op het hart a kan a boom taki je aliki ba gili aan a kind taki. Maar a bovi volg nieuws ook toe gewoon. Regulier nieuws, wabi nieuws zo zie je ook toe. A bovi lazy kranti. Abuvi volg no te abia internet ika go lugu Star Music go lugu DWT ika lugu Suriname Herald dan reclame me meke gidema. Maar met hij dat probeer veel te lezen, probeer voor lugu de officiële bronnen. Voor sabi taki asani ai klop, asani tu, isabi. Maar na la sani je party gewoon na Facebook sen de kwai app dai teke dai bibi dai party ngodo. De sani na onrust je creëren in ja konde. Daarom ik de man teken wan wet no mino sabi en hoe ver go na trekken even na. En voor de man konde ga wet afkaba. Dat je de kan staan voor jou. En voor bewust i creëren was aan die sabi dat je wan lei. Maar na sma de wan jo stafu. Jo stafu you ook toe je teken party dus de sama we party dus aan je Facebook. We party dus aan je WhatsApp. Im holy rekening dat je te aweto konde af de maka vervolg you. Ja toch, if u was a kodis dat je nou san ya no kan, of mino ya san ya nyunsu, dat je fige boy ni telefoon, of no paatje go do. Easy? Dus, wat dat betreft a fake news sani, mi denki taki, weke samenleving, musolugu taki asan deko minimaliseer. Unko solugu taki, uno werking in de hand, dat die constant fake news sani. Omdat hij look op Facebook no. Oh, mijn politieke partijen. Nou, sorry, maar je maakt fake accounts aan toe. Dat is even een fake toch? Bika look na massa mite voor NDP, de maar taki aba fake news aan ja. En mi wani wijs erop, want de man van de regering doe, en zeker een politieke partij NDP. De maar doe eke na oppositionele partij of Natasa maar die no de na regering. Ik kwam aan fake news aan. Maar zelfs binnen aan NDP de maar de bezig gaan de zo toe sande. Omdat de laatste ziet dat gewoon voor de parlementariërs even voor NDP. En maar teken wan WhatsApp bericht deels aan voor VAP. En dan maar potje tappen pagina Facebook. Maar no wa woord die de ma voor NDP taki aba asani de. Maar ma be constant aba samazene fake berichten. De president zei dat ja mevrouw die takas aan voor de stembus ook ona tolide. En dat je van vrouw no koso en ze even voor go do controle dat a vrouw awa lafaard. En dat ja man taki na amasa meeting toch. Natuurlijk, dan mag je dat je ja van president kan uit en service. Natuurlijk, maar mag uit en service. En dat bepaalde sani in Libië, bepaalde sani vinden persie, ik kan je fake news, maar soms, im go vanuit dat je kan, ja, sama no kisha informatie dus, de regering et dat je aba fake news, de man go look wat de service. De man go look wat de service dat je, te bepaalde sani ontwikkelen service, fa de man service e gi a informatie naar gemeenschap. Fa de man etjai kwado, daarom ni lobe reactie, tjai go aba tolifu, a binnenland taki de man tjai stembus go a binnenland en de man fu en ka, de man vul de san in. Dan lukwa reactie voor Mrs. Silos, die de OKB voorzitter. En dat niet tampu baka reactie voor Mrs. Silos, die taki na toe of ano toe. Maar natuurlijk, hij gi aan. A gevoel je die bij je gemeenschap. Dus de man van regeren de nomen die ge bali na fake news. Maar na firi je die bij je gemeenschap toch. Die a vorige verkiezing bede na zo mensen niet fika vanya nesa peto. Fika op samane begrijp samane sabi fasani de informatie na ikon snel. En als je vrouw taki a voice. A vrouw taki de lijst. Stembus tjai gwa binnenland. En aan minister dat je inderdaad de tjai gwa een materiaal voor oefen. Maar, zij de met jou na de informatie ja vest dat je no binnenlandse zaken die aan stapja bezig. En dan dacht je missie los dat je toch. Tei de gide sama informatie. Tei me ken bekend. Dala sama sabi dala sama ye. Dat je no de na periode per mij oefen.
De mau gwa nga stembussen a bepaalde pensie voor go train sama voor go oefenen nga sama. En gemeenschap je dat die bekend maken de meke. Maar no a jatoli kodo dan na fake news. Akan tak sama ya toli ma. Is even sabi fa mo futaki de. Asama no fu sta toli. Ano ya kaba ya to fini fa toli. Maar je en de overheid zegt, doe je ook naar juiste fasie. Informeer aan gemeenschap. Waarmee ben je bezig? Waardoor je die ruimte voor fake news van de pensie. Maar via Libya gap op je doe je zo boe naar je en doe je zo niet. De speculaties ja zo van de pensie ja. En daarom wil ik een reactie voor missie Jennifer van Dijk Silos. Ataki na toe van na toe, maar de sande na san you mo holiday kan ngare na san die libi ay nga gemeenschap, maar je kan overheid sê gide sama informatie. Gide sama informatie. En dat die na roep voor ook to aquí takia, gide sama informatie. Sai van de plaats. Look of a helikopter kom. En dat tauta een helikopter kodo. Saide meke no meke bakenda ve saide meke ataki taki asoga lancho by one helicopter de luku no no a helicopter okon en ja helicopter okon na so anga so de woko ja helicopter odu dat ya sani pasa te atake taki dan na fake news nee na you eke galanti se na you fault you ne gide sama juiste informatie you ne informeer de sama terwijl na de sama ye woko pegi. Dat de man dat je kapotje versie je boos minister en boos aba fake news. Waarvoor? Je moet boos op jezelf worden. Dat je niet giet maar informatie zei je doe aan de money voor deze man. Je moet boos op jezelf worden en niet op die mensen. Want alles maar uwan is abi sai passa, uwan is abi fasa nego. Maar de man libi ruimte die speculaties, dan ga je deze dingen krijgen ja. Dat je vindt dat je fake news sama. Je man you en je ruimte van fake news. Want jij weet alles toch? En dat je werkt komt uit bij die matten dat je druk een knop dat aan je vinden plaats toch? Je bereidt dingen voor toch? Dan moet je die mensen informeren. Daarover als aan ego. Dus dat de mij komt op een moment bij die fake news. Hoe fake? Want wanneer je niet eerlijk naar buiten komt, voor gieden ze maar informatie, dat je fake. Gieden ze maar informatie. Gieden ze maar duidelijk dat je zij vinden plaats. Gieden ze maar duidelijk zijn verloop voor bepaalde processen. Dat is een mij sabi dat ruimte nog de fake news toch? Dus de man go look mo bete aan de CV. En niet aan de regering. Na a overheid. De man go look de CV mo boom. Gieden ze maar informatie. Hoe van helikopter kun je maar tijd je van helikopter doe consana de voorwaarden of vader man gide ma helikopter bij de man bij een helikopter alleen niet de man alleen sane sefi wasabi je begrijpt als je zani pas je taki voorzien maar ook op alle fake news je fake news ja als je die mensen niet informeert dan fake news ja dan gaan dingen een eigen leven leiden. Dus hoe een roepen overheid op wanneer maar hebben we hier Nationaal Informatie Instituut. Zodat je hier Informatie Instituut dit naar achter de feiten bakken de mij elong. En man de maar na tiasa ni taki voorzien dat de maar ook die informatie na zijn motor na hier taki panyaka. Terwijl je me lopen voor, voor informeren deze man. Je me lopen voor op verzoeken dat je naar zo'n regeren de bezig, aan die regeren de bezig, aan dat regeren de bezig, zo regeren doen. Maar nee, we doen zo die bakka tolly boss, dat we doen bali naar fake news. Maar denk ik dat je de mafia politieke partij en de BD, maar mooi de mofutje go about fake news, want we hebben duidelijk gezien. Dat binnen apartheid de mij holy de bezig aan fake news sani. Je toch anders wat libi parlementariër voor apartheid no go ta pu poso sani voor VAP die aan het tuto. Dus dat de mij probeert voor bestrijden deze aan fake news. Maar ik bedoel waarvoor is het nodig? Je mij met je WhatsApp berichten, scan potty, a Facebook, etaki matura, taki so di shanga dati. Maar dat is niet correct. Maar denk je dat je zo'n go om aan jouw CV? En niet konde jaso. Dan ko lugu.
Revo day. De man holiday gebruikelijke kranslegging. Maar natuurlijk bepaalde noemenswaardige santaki. Noemenswaardig in die zin, bepaalde zijn die on the street. Want ayari da masa Ramon Abrahams, na ma oli toespraak, isabi. En dan mag je aan. Wat de belangrijk zijn, nataki. Eigenlijk de mij vinden taki een rechterlijke macht. Mensen heeft nog zoals dat maar abi precies een rechterlijke macht. Bino sap sta de maar wani doe, va de maar wani richt de rechterlijke macht in. Dus dat mina ik heb begrepen. If de maar wani een rechterlijke macht die het dans naar de pijpen. Of de maar wani een onafhankelijke rechterlijke macht. Want constant de man heeft al een rechterlijke macht aan. En tegen je amai taki, hij gay een rechterlijke macht nou een staat, hij niet een staat. Natuurlijk, mino begrijp je niet samen hij bedoelen aan dat. Maar soms je acties even afstaan, maar hoe niet precies aan een rechterlijke macht. De man want dat je de met takija rechterlijke macht. De man want dat je de met bepaal de rechters. De man want dat je de met taki zo de zaak moet behandelen en vaar moet behandelen. En dat die de man want niet. We taki about trias politica. We taki about wetgevende macht, een nationale assemblée. Die moet controleren en check hoe vaardigheden en vaardigheden doen. Je hebt uitvoerende macht, een overheid, een regering, die moet voeren uit. Die moet lukken, solugu, die verbetering en je konde. En je hebt je rechterlijke macht. Die moet solugu taki, let die party en je konde. En ik bedoel van taki, mozo theorie voor regel, no de, bigade duidelijk zeker in je theorie, vasa ni mu waka vasa mu chaye sevi. Ale je ke fa westi, sa de man wani ale je ke fa de na wetgevende macht. Tena je partij ja regeren dat jij die kritiek. Tena je partij ja regeren dat bijna de banda de afoluku kine neki ne span, omdat dat je partij, als de man wani rechterlijke macht moet. Even nou dat je dan denkt, dat je dan, hoe gaan er maar verschil van denken? Want natuurlijk zijn de mij doen in de assemblee no boom. En dat is aussi boom voor een moment, ja toch? Dat je wist ja regering go fout, de mij tampoen aan regering baka, de man hij corrigeert aan regering, de man hij controleert aan regering, ik heb van een controlering, ik heb van omschrijven in je taak van wetgevende macht. Onder andere, easy. Nou, zo de man wanja een rechterlijke macht moet. De man wanja dat ik een rechterlijke macht met Sudo meke onder ons, ik heb van mij meke onder ons een nationale assemblée. Tjaka ja bepaalde wet dat de mij boko moesu de namo nama wet moet teken. Als zo de man wanja, te de man no nabi respecti mogen na wetgevende macht. Luko langa de poti assemblée voorzitter de wakti de dus de ma kabate de fi dat je cover gaat. Terwijl als kivi taki je ke wetgevende macht, iemand kan je regeren ter verantwoording. Je moet kan je aan dat je regeren moet kwa je chawani. Man de ma wani taki na de me bepaal. Ja de ma bepaal sa we si de to. De ma bepaal. Man luko langa de ma actie de man fuwa uitleg, give maar informatie bij de centrale bank. Ja, de man nee. Tede man kaba gyala de show, tede man kaba boko ala de kick. Ja, de man ook. Maar zo moet de not toch aan, zo moet de zeker een theorie die omschrijft van de epistoliana, zo moet de.
natuurlijk een wetgevende macht nee taki aba oppositie aan coalitie. Hij taki aba een nationale assemblee die moet met wetten in samenspraak aan haar regering 1, 2, die moet controleren aan regering dat je wat jij doet. Easy. Man, de man hij ook zo. De man het jij gewoon taki de man die alle mag nemen. Maar de man vier heeft de man kakade boven wat je tapu. De abisa zo te taxi dat zal de wat die make de boek en na zo de libide de man want jij go naar rechterlijke macht ook toe. Tenminste dat die na vier die de man ju anga taki die de taki rechterlijke macht nomu de staat ai ni staat. Oh no, check ya deke staat ai ni staat. Alama di fen pisi di amu woko to. Alama di fen pisi jamu du jamu seka konto. Maar we staan hier bij die wan hita dry aansani. Bekijk je luku van de man die laatste die bij in 1982 de. En voor de man bij abia kasi voor de zaak gwa rechter. Dat rechter bij ook toe leti. En voor inderdaad de man make een foto. Of de man make een foto zo toe staan voor de man kiezen. Maar rechterlijke macht de bij waar je potje wan zetten. En dat de man die bij jij niet uitvoeren en dat de man doet sa de wani. En de man kiede man. Aswamu konde. Me axis ana eva dat you wani ya dat you wani. Want de man taki de saya dat de saya be belangrijk you fu luku taki. Na pede man han you go. Want if je taki eigenlijk de taki rechterlijke macht non de wan staat hij niet wan staat. Dat wat taki rechterlijke macht non tampu tapen sefi mo. Ah dat hier leg me uit. Dat hier leg me uit dat je naar regering moet ik rechterlijke macht instructie. Naar regering met zo'n rechterlijke macht vaar handel. Na bio moet go. Dus dat je zei nou abi let je regering maar voor moto. Die nou abi leti amanitanga in die regering moto. Bika voelen is we hier de sande to. Van mij niet wat coalitiepartij bijna in oma tak yang man. Famanya ni wa coalitie partij ama idu au gia ngai no poyo mo futaki bika wisi gwa skoutu aba sako seti wisi goso aba sako seti na chocho de yuani na datire mataki na arefo de ideto mataki de no wani rechtelijke maak yo chai hervormen yo chai kengi kong rechtelijke maak man na pede ma wani go dat je de mij bepaalt, die rechterlijke macht. We jumloek we voor luku na de sande iwani. Na situatie de iwani dat je goed dat je van met de mij in 1982. Dat je de man op je occasie voor god taki atu, de man op je occasie voor god taki sefa verhaal voor de man. Ik ga geval de wasaba kachai was goed dat je ja ba aki ode mu pai mi. Maar dat skoutung die jou kasi taki weer dan zo sama ya kokagi sai denki fe sa yudse da ye taki vi sego dat te fu kabasko de siki fe ala sani a chai go ti gi rechter da rechter e wegi luku taki sama ya taki nga sama ya taki na tu na za da rechter e parti leti aso u denki amude ma fasi vale ma wan chai da beina de mane nom tapu de sefi mo ageke na regering die si do me bepaal die man. Dan mina tak ya ba a regering voor de man wan man no ai die regering moet go bepaal die rechterlijke macht. U denk je dat ja boom ek vaade van wetgevende macht moet tapu dat sefi al hoewel de man dat die fanya de sefi de fonyo. Because so lang i partij ja coalitie dat je ondersteun regering klakkeloos. Domweg. Ik heb zonder kop. Maar toch wel dat dit ik controleren aan regering. Maar dan, we kiezen afi, dan gaan de uitspraken de Sandy Massa Ramon Abraham Staki aso. Eke, de man wani taki a rechterlijke macht met dans naar de man pijpen, a rechterlijke macht met doe, sa de man wani. Maar uno denk je dat je een boom ontwikkeling, uno denk je dat je de een boom situatie. Daarom make u onderstreep atoliaso tide. En dat denk je ik voluku
Ook toe, nou dan zei jij tegen mei, de 25 mei, hier was stembus. Omdat de wasan na ipasa ini wandei, imuholi was jij de mataki. Te ade wi kaya watana, se de ai poli. Of te wi kaya watana, se de ai poli. Je begrijpt? Dus de mannen want bepaalde persie de maigo. En wat bepaalde persie de maigo. En je moet die rekening aan de sande. Je moet die rekening aan de sande dat die. En wat persie de maigo. Meka me understreep de toli agi. Tamai no mo bali sabiso. Tamai no me bali taki na fu dat je ube poti ding. De mij soei bepaalde sani en je moet de aan, je moet gebruiken voor staan, voor zie en begrijp. Nee, maar ik heb kar desan aange. Nee, maar ik heb soei desani. Wie begrijpt desan. Maar goed, op wat jape. We gaan naar massa meeting. Natuurlijk een massa meeting bedrukt mooi. Hoe dat je kaba eerder. De man trommel van zo heb je me niet trouwens dat de man bij taki. Want de man bij wani taki. Ik heb vaak bij de man tjai minder sama dan de sama die bego protesteer. Tapu 17 abede no? Zo de abede. Me happy. De man die go protesteren plein. Dus de man doet alles. Ik denk dat de man gaat tot het uiterste zijn de man met man. Voor zo'n goed taki. De man tjai sama guape. De man maakt een reclame van zo heb je me niet. Tabu een nationale zender. Bedenk je alle day. Zoveel als mogelijk de man bij die spotjes. Binnen de structuren voor de man heeft de man trommel zwaar op. En dan aan hij verrast me dat hij de man kon aan een chauffeur sama op de been. En wie betekent je vorige week kabataki een strategie voor de man na no one ki sani dan voor meke you fi boko saka. Maar you no mu fi boko saka. Omdat mi tegi dat de man eerlijk te de man doe de sani. De man ook soi, de man trommel op, de man gaat tot het uiterste. Maar mi kan naki de berichten gaan terug. De man wan vergelijk aan de man die bij protesteren plein. Maar mi tegi dat je eigenlijk als een naigo abasa mai chai mo masakong. Want de chai you eke masago daar maken die uit, zo to say you de. Maar te iguausu, zo to wini abi. Waarover hij go nataki, abeleid die no buno no nemu kengi daarover hij go. Daarom ik heb het tegen taki, na belangrijke die na 25 mei. En na belangrijk ja die belangrijk na dat hij meke a keuze taki veranderen moet kon aan je situatie die idee. I meke een keuze taki verandering kon aini a chaifa konde. Wat dan de Instagram hij go bunto. Dan ben ik hem kort terug naar Toli. De man maken de propaganda, de man zet de structuren in zoveel als mogelijk. De man gaat tot aan uiterste samen. Maar de man vergelijkt aan de man die tot zover hoe begrijpt hoe ze de berichten. Hoe no zie dat die NPS gaat tot aan uiterste. Dat de man zet de structuren in. Hoe no zie dat die ABOP gaat tot aan uiterste. Dat ABOP zet de structuren in. Hoe no zie dat die VAP doet dat die. Hoe no zie dat die PL doet dat die. Zelfs bepaalde bedrijven, de magi aantak je ook, maar if you want go, ik kan go. Iedereen vrij, we gaan ruimte, maar if you no want go toe, geen probleem. De sama die be go plein go protesteer, na sama die inderdaad aan ala de moeite die de man de waka go. Sama no halia ding, sama no make you me popo kanda giden voor de guape. Efu mi tegi taki, de man en voor de partij bij denacité aan NDP aan massa sandide balide. Dan je tegen taki
plein dos mara. Plein dos mara, e fu ve a bem beweeg ala de structuur via nya kone fu chai guape. Plein dos mara, e fu abo ben beweeg ala de structuur via fu chai go a plein. Plein dos mara, e fu PL be mudu dati. Dus de man was niet doen, ik ken hem. Maar ze mi breedte dat je de ta partij, daarom me roep deze maar op. Im lukusma e probeer voor me misbruik voor jou. Mi breedte dat je de ta partij no de anga waye de voor de man. Mi breedte dat je de ta partij no de bezig anga san die de man de bezig. Bikana want rechtvaardige strijd, aman biervriend, pakito, aman roep op dat je samai vier. En man benadert de bedrijven. En man benadert de politieke partijen. En de man die gewoon aan dat je, una probleem dat de sympathisanten voelen. Una probleem dat je achterban go. Because u sabi dat je de samai vieng. En de man fika de achterban vrij. Maar de man mobiliseren, que van NDP mobiliseert. We de man mobiliseert tot de man uiterste. En niet dat je de man doen. De man doen voor je boko siki, maar je no moet je boko siki. Because saptaki adwen ifa kole ye fie. I saptaki apina fu de hei prijs ye teke. Dai no mu fi boko siki. Because de ta partij no de nasande. De ta partij de mai kengi paki sei. De mai luku fa de man kachai veranderen kon. De man esuku fu kontaka ngayu. Fu giu uitleg. Fu opoi ein. Dat ik kan stem. En kei veranderen kwa nya kore. Because na you stem belangrijk. Wie zie de man kan Stevie om een zo geweldig plan. Wie zie Abob kan presenteren om een zo geweldig plan. Wie zie PL Wani presenteren om een zo geweldig plan. Wie zie VAB Wani doet dat hij. Nee, you know pot you stek ja verandering. Daar verandering nou kom. Je ziet. Dus ik denk dat je bij de eenzaam aan de tapartij. Dat even de man voor NDP. Alla you. De man wan go tot de uiterste. Voor sepi sama. Komoto ini ala jo kuku chaiko. De mama do dati. Ma wansa ni me tell you. Taki na fu meke you fi boko. Siki dika de sama di de se pi konetu. De se fe via chocho. De se fe via pina. De fi fe via a kabwe de. A nyai de fu a situasi ni jakonde de. Wan de man holi de massa meeting. De man taki sani. De man presenter buku. De man voeren mooi toneelvoeding op. Maar niet a president. Niet missie kabaje wakagwai ni de sama ekede. No wa fu de opo de mofu taki foluku we sitaki ye fieng. Faisi koya usabite ka umefu ya no poi baya alisi di preise opo. Faude ya usitaki na umefu di no ma fede adala fu paya pai madiabi. No wafu de kepina nga foluku. We fi longo de na jai go punto. Maar je tegen je taki na you de mai holy voor de gek. Na you de misbruik. Taigi me fu mele. Geen moment de maar rap aba economische situatie van kone ja kone verkeer ini. De maar go ja pe taki fake news taki. Ik heb fake news. Het doe ik kone na idai. De man go ja pe taki boekwerk voor projecten. Terwijl de man ay taki a financiële schuldpositie van kone. Dat wat taki de man ay libi eerlijk aan aito. Dat wat taki de man ay libi oprecht aan aito. Bika te go afatu di be baya nyanya uli di be bay voor 12 golu. Te komodo na massa mite de na verdi golu ingo baya no de. Dus dat zo je zie, van de man make misbruik voor je ke voluko. De man teke God se piguape voor zo ifa de tanga. Fugi de taman boko siki. Fugi yo ke foluku boko siki. Maar de man de eerlijke ngai fu taki aba situatie die jaini. De man o taigi fa die over betere situatie die de kopoti jaini. Bika de poti jaini to.
En voor mij missie dat je tijd, hoe kan bericht niet. 8925148. En voor mij missie dat je dat de mataki van je poe, wie een panoto situatie die je daar. Missie kan maar beter jou, die maar politiek antwoord. Ah, ja, pedai gese. No, one kies aan je attackie. Dus als ze de mij misbruiken, na misbruik de mij misbruiken. Duidelijke vorm van misbruik maken. Daarom ben ik altijd meer roep de man van oppositie op. Dat je no attack de ding, a opdracht doe giden, voor de mas don denk je boom, samen voor de ma wogo samen, voor solo dat je u komt uit een situatie jude. Maar dat alles zo te mooi opvoering. Arakere oko giu no. Alles zo te mooi sa di joko taki. Maar sa di doe de afgelopen 10 jaar. De gotjai dan de ki buku ko presenteren pe van de voer om een projecten uit. Om me voor de projecten de ko boom eind. Om me voor de projecten de no fufu monjanga ding. Me kende man leg hoe aan de sand dat uit. Me kende leg hoe de sand de uit. Asama je fufu yo. Myotangi wasandide. Asama je fufu yo. Efa sabitaki na teyange sudo enya waye gwa foto ai fufu yo. Ibi yu au kai yu fu gwa foto. Tedema ibali au me project de ma bigi yato. Mi leisi de sanje ma sedegi kodo. Bika go luku ala de kasaba project, ala de soutu project. Di de man pocha enya buku de. Na jama se ne ko yaso di de ma fufu money. Ala de project de poti. Gote ka buku da ile isha buku. Vare bali 500 projecten. Gote ke da iluku via usha kasaba project da ini taki de opoka sama project. Ma project de voer uit agwa wan pesi. No. Ome money ja fufu wangi. Dus ma alla de show mita taki na wan show de mai pe no de ma sikifien poti fu lau you. Sikifien poti fu giu boko siking. Mai mu de ayu ede. Mai mu sabi you se fi boom. Imu meka keuze gi verandering. En als je dit toli weki. Lugu voor de mij gebruiken fake news en ina fugi bibi eke de ta mai koliu. Eke oppositie koliu. Maar de man juist na de man je holy voor de gek. Die de man go de man no taki no one ki mofu aba economische situatie ja kode verkeer ini. De man no taki next aba money voor centrale bank teke tide. Zij de man de man ai piki you. Maar de man je taki aba om een geweldig project. Die de mai begin, dat wa je notifié mo. Takangami. Dus, na meke de magi bogo si kyanga sa de tu. Na meke de man da yu ede anga de opvoeren, de toneel opvoeren voor de man. Maar yu moet kiezen die verbeteren en veranderen aan je sana konde. Allee, je de mai bali constant taki ke va president taki de taki na sama waka na anafu buitenland. Maar de man ai taki die de man teka machti ai ni ne kati tak sama ye pi de man. Anga sama de man bes do atafa. De man ai piki de samde. De metai di tudo. De me guide tolide. De man me guide tolide to. Sama ye pi de man.
Dus dat de mataki de sade dat im gona bakataki dat pe afanya fakone ya bigine meke asama ski fitaki to ya to taki alide luku na de maya afanya akonde de mana ila ki de sanda de mana upiki de sande luku fa wetaki yataki de maulia masebiti de mana tagi next aba ekonomische situasie fakonde de ma piki taki fa konde fu de no Usi taki de man de tapu bivi tide de makwa wa persbericht taki au me materiaal sani no de fu de man du operatie san no de fu du o men belangrijke sani pesa mai gwa ngasikia de no man du de sande e dai fa kone go bu de probele ma de ode noto de ma o me kana moiti Fu solo ku taki de koseli paket giu. Terwijl we verder taki a pakket de ibe me kisi money ondersteunen dat hij zegt wakago bij izan. Ik heb van massa manus begi aan taki. De mai denki taki hey na so de mamu wo taki je vene piki ondersteunen ke van deze maar fase ze even van deze maar even België van deze maar even Holland taki. Je vene wat bepaalde ondersteuning taki hey imango do isari plus a piki so die wo ko dat Ai, fiti taki ye yo abi wan piki bete li bifi you. Na ibu ala wiki na zo me bij pakket na monzevi. Dan komt nog bij kijken hoe men voeders aan jij die pakket na ibu. Maar utai taki ino mu teke boko si ki voeders aan de. Maar imu tanga you sevi fugo kisa gi a verandering. Fu kisa gi a verbetering. Met hij taki wat mo de man na bewus de mai ko taigiu fare mo bigi de mai wani boko you taki au men bedrijf aan a politieke partij be holi demonstratie tagi taki indien abo de politieke partij en ja oppositie be mobiliseer sama fugwa plein dos maar da hiwa te kan de ko do pete de man be holi masa mita pbfu Maar mi breedte dat de politieke partijen no de naast die demande de. Want de man misbruikt de mij teke voor meke eke you. Isabe ke te ye guafeti dat je teke desa bij potje eke scheld de man die otaki. A precies de man zo de mij misbruik you. E poti you afesi eteke deke de man dat de mij kibia you bakada de mij PTV. Dala you de mij so you taki na samai do. Na oppositie, na fake news, na disi dati. Maar die lukken van de kredietbureau, taki a schuldpositie voor zijn, taki a situatie die economie die niet. Na samai do. Die money bijna no de a centrale bank mo na samai do. Die de natai klagen ja taki de man na bisa ni voor de work of operate sama na samai do. Die de gaza maar de gepensioneerde en protesteer voor de money. Muwaka nya ga hati sang na samaidu. Dus adesam de me opoi ein. Adesam de me opoi ein visie en begrijp dat je inderdaad in kiezen ja verandering. En dan maak je de mo langer de magi boko siking. Na meke de makonga gade ki buku taki de voer om een projecten uit. Actie de taki om me voor de projecten de komt tot een goed eind. Dat is actie de man. Dat is een belangrijke vraag zijn actie de man. Om me voor de projecten de om me money ufufu extra aan de projecten de. Dat is actie de man. Maar na toneel die de man sidon si kifi kon. Nee, de man kon leggi. Toneel die de man sidon si kifi. Nee, de man leggi. Nee, de man ik ko voer opgive. De man not tagi next abava kon de no noto. De man kibi en giu. Na precies zo. Ai ni 2015 de man beetje. Ateos tempo die de. Da bau de tigi tagi ga polo bele ma da wabi fu taibe wabi fu teibe oli wabi fu holi rekening de mene bonga kone manei sabwan no ma kisi tuleisi ya bi fu kise ja verandering
Die ekom. Voel ons snel. U begrijpt ook hoe de man bij het ministerie van Justitie en de politie. De man die een verzoek in naar Amerika. Want de man want dat die nou bouwt zijn nazoon voor de president. Dus dat kan man doen vastjapen. En de man bij actie verzoekt dat hij naar resterende gedeelte voor een staf voor die nou bouwt zijn dat maar ben kosido asana ja. En hij verzoekt de man doen vorig jaar even begrijp boem. Maar ja me kan dat hij nooit die chame de nou doa sande. De man taki de nou losi die nou bouwt zo kon en dat de nou vinden taki a situatie de ik heb aan moet de futaki amakak sidon en stafu uit Ainisana. Maar natuurlijk, ja, ze heeft taki zijde een belangrijk zo'n ministerie voor justitie en politie voor actie speciaal die kau sabe mensen maar zo tot dat doze konde. Maar no je de se de go actie voor sana man consider stafu uit asana. Ja, mensen no je dat die vaak. Kijk, mingo doe mo onoze maar we horen dat niet. Maar zij de met je geval ja bijzonder zo dat je de man se de bivi go naar Amerika voor sene. Die nou ko voor kost de stafu uit ja zo. Sama bedoelen voor de maar sana achtergrond informatie die de man abi of make de man leg hoe duidelijk uit. Maar gewoon zo voor dat je de man wani amakos door arresteren deel van staf ja. Dat vinden we wel, vriend. Je begrijpt. Natuurlijk even man doen aan Sani. Dan we verwachten dat je zeker en je kon die de man berechten man. Ja man, dus staf uit. Zij de me belangrijk dat je man koya voor kost de straf uit. Sana garantie dat je inderdaad allemaal mas de staf uit ja zo ik even moet. Miro denk je dat je het ministerie van Justitie en Politie de magi al zodanig antwoord tapuding sanyapi. Maar belangrijk aan nieuws dit dat de man wijs af verzoek af vorig jaar de man doe af verzoek en de man wijs af verzoek af dat de nou zijn die nou bouters komt voor ons doen straf ja zo uit. En dan verzoek de vorig jaar de man doen. Wanneer protestdemonstratie de opkomst, pakito meke dat die bekend, tapu 6 maart, maar dat die de protesteer baka. En Alesia man belooft dat de man ogomo duidelijk in die zin dat de man mooi aan sang adesani die de wani inderdaad veranderen, verbeteren jij niet. En zij de meke amang wani doe a protestdemonstratie ja zo. Na apisitoli voor de Gaza maar die guasta die tenminste de sama waka wan pisi go na gebouw voor de gepensioneerde. Dus dat vind ik dat asan ja zo. Adiogi nya titaki de Gaza maar sefi. E via fuga va konde de Gaza maar sefi de belofte die galanti mekja ding. Dat die de no konde belofte de na. Dus dat die geen atanga voor holy wan protestdemonstratie baka en evala zambu dan 6 maart a protestdemonstratie ja zo holy maar aan holy a plein mo a holy a kerkplein at jij kom. Dus maar dat ja de komende dagen ook zo lokaal sang weet tama wa mooi lezen de man voor fetti even maar ben boom organiseren lezen en aan lezen ik go aba Yovini Abaisa na wang bede wang vakbond man die be fetti galeti fu woko man. En mi denk dat ja zeker ik heb buskode begin fu de informatie ja zo de san ja zo we go teke sabi en leli aba de pistolen omdat boom fu vrijheidsstrijders en ja kode ja abilutu abuskonde. En daarom meke wan bigi matake zo mooi taki a strijd die yo wini abaisa be
de fetigi. Anokaba. Amatagi na feti de Mazaroni Brunswijk teke aba. Na service strijd de ai feti voor een lotsverbetering voor Buskode. Abigi mangi antaki. Ik van jou wini abaisa jape. Agei anokisi erkennen waarderen van feti ja feti. Ama feti wan feti zodanig dat die ama lasje libi sevi. En die begrijp je. Taki ama met taki aan fesi taki. Wishabu lasje libi ja strijd. Daar mo beetje lasje libi. En terwijl ze maar potje libi op een spel zo. Dan denk ik dat jij kies waardering en kies erkenning. Niet alleen, maar strijd ja bij fetigi. Die ego do. Dan moet ondersteunen dat die. Dan moet waarderen dat die. Daarom heb ik op taki van Bigiman belangrijk aan mij. En inderdaad, ama koppelen aan Mazaroni Brunswijk. Ama gi aan taki. A servi feti de na, feti jama de feti godo. Na mooi ti jama i meke. En tama i fere taka popokana me meke. Ma mira, i gota ki san klakolos. Ona niet tegen of me lazy. Kan je nou de eenzang aan niet, begrijp ik ook. En je goed recht. Maar hoe tak ik van de gabi infrastructurele werken de. Van de belangrijk verbindingswegen God naar de binnenlandgebieden de. Hoe de ja zo verkiezen bij Holly. Kijk hoor, 1996, daarvoor, 2000. Je begrijpt? Maar wat is die lotsverbetering? Wat is die lotsverbetering toen we taki aba busi konde? Wat is die guafesi? Wat is die taki u positie servi a telefoon ala you wisi busi konde piki be kwa foto ai nu au ku de fu de choco. Maar inderdaad die vanaf 2005 die onder andere Mazaroni Brunswijk go. Hij niet regering, hij niet parlement, dat je shaka kiti jaman toer. En een effect jako abia wie eke busi konesa, maar no be de wan makkelijk effect. Maar dat even sama dedi e ontken dat hij dat piki mi even naartoe. Ik ga go jape sama anga de tama di bede. Wat dan e wan woko, maar te wan man dedi e halita man, dat mu jama credit. I begrijp. Ama trek commentaar man. Maar mangi atanga effect na sani. Mangi body na sani na feti. En hoe ziet dat hier luku anya periode de. A verbinding gwa mongo. O zwes verbinding seka. Tja de tolo. Anya periode de pasi gwa afo baka meka seka. Tja de tolo. Da ikataka ba de geweldige ontwikkeling. Je kwa baka no. Maar na pia begin. Daarom ik het met dat je kan je propaganda je, maar mina tobi, mina umataki watasa ni giyu ya so dan aki taki di mi mutaki, miau poi, van dat je verwacht voor mi no poi, na aki taki mi di futaki, en natuurlijk met je taki mi tapu tapa sa bigi man taki, dat je feti di yo wini abai sabe fetja no kaba, en efu wata man teke ne megem taki di mi bigi programma tirem, taki di sina yali fu busikonde. En dus ik kon na no wat tasa die voedoe voor ondersteun afeti die de gawa voor befetja fesi. De gawa voor no be do no waiki tasa ni voor feti taki one day usasido nyako. De no be feti one ta feti dan voor solugu taki de baka piki abien boom. En na sefi feti de godo. En daarom make we taki you don't know voor ondersteun. En hoe vet dat je inderdaad hoe si tanga verandering in we leefomstandigheden. Mita hier dat je even de passie aan no be zeker. Boevo san no be veranderen op jou. Ala de piki sam di kwa baka. Uku fabroko pondo jape. Die aga passie asfalteer guana. Au me piki sai wegen zeker. O met tasa je verander na kuto so of fai wan kaya masa ni savi verander. Ma jama credit. Even na tu tegi fumiele. Busi konde parlementariërs be ja fesito. Ai ni sasa ni getek jabe de no.
En die 2000 jaar beden, maar dat is niet abedu. No, ja bedu. Dus daarom ik hem taki. Dus daarom ik hem taki toe. Even wan kan je popokana dat ja Ronnie Bruce Ronnie Bruce en me popokana gi. Dat ik kan zo. Maar mi nata fasi futaki papa. Lukwa telecommunicatie sania. Atendi mi abi mi fosi telefoon na mi taki aba 2002, 2003 mi abi mi fosi telefoon. Awan gaan die same kaart. Mi ma bai gimi mi safa na fu kado din be fu ya di se via bai en gimi. Anga wan gaan bigi telefoon te na gaan telefoon be dete. Ja. Ma ja be man bel gwena ala pesi. A tele sur sem kaart de mi safa na 100 zoveel SRD de be bai en gimi. Ma fa wakati. Bob Kong, di masa Brunswick go, ama solu go taki no, azan di weta gire na shuti toli wegi. Fa waka de sama bena la sefi, no ma fenya sefi winia. Fa waka telephone no ma do anda. En toen na be ma wel, toen sani gwa in een versneld tempo wel. Fa adukan. Na te abi dat kra, a te me na feti die feti. Ate no watasa na belangrijk giu dan a verbetering fu a PCP komoto. Te no watasa na belangrijk giu dan a guafesi fu de sama fu you. Dat de verandering even in de plaats ja. En de weet dat je de toli de gaan belangrijk, de is na echte gaan belangrijk toli. Bika van telecommunicatie ontsluiten no beven in de plaats. TV heb je door binnen land TDD. Die de mango investeren in je binnenland. Dankzij onder andere Mazaro die Brunswijk. Daarom maak je dat zo varat idee. En voor de passie abe verbeter zo. De man obe ogo do desani. A koste voor guarda se fi be omo he. I begrijp dat je dat. Dus daar fetje de. Hoe je wini abaisa en hoe moet ondersteunen denki. Abigyan met tama fechada. Die fecha feti. Maar je wini een belangrijke schakel. Die amalibi amabulu kaya sa na doti en abuskone bulu kaide. You see? Abuskone bulu kaide. En daarom meke utaki asefi feti de die masaro die bronzo ik teke no fuchaigo do abigi matai me en inderdaad me de inzangi. Taki atu ja, die let die big man. Je ziet, dat je moet ondersteunen inderdaad. Wat manga daadkracht. Die no. Mino safai wani kayen. Ja, amantaki. Na de kaki de gawa di tampa ubaka de weya kronje fa chaya foluku no. We va mantaki so. Dat say so na mantaki so. Je ziet. Dus daarom moet je inderdaad moest kunnen om ondersteunen het proces. Dat die de verbetering en de verandering kon geven mo aan die moest kunnen. Maar niet alleen. Wie ik moest kunnen pigi de kolibi en je foto ja zo. Wie ik moest kunnen die abi ook toerecht tap de nyang die de aan je kode ja. Wie die abi recht tap de boesan die je kode ja zo ook toe. Dat hij inderdaad zijn cover beter doet. Dat hij inderdaad modo op je ook toe. En dat ook toe, hoe verbeteren hoe ze het op een maatschappelijke ladder. Ja, dus tamade man abia lezing. En a lezing de Tori Oso. Even mij weer boek. En hij begint CBU bakana. Dat ik kies meer achtergrondinformatie. Aba Yoini Abaisa. Fatoli bewaka en sama bede. En sang anga sang abetiken aini akode yaso. We rond af, want ding tamang moedu de pisitolia zo ook toe. Jullie goedemiddag. Furus ma di gona amasa meeting na de festi de go sorry voor de nola soroko. De mensen praten openlijk erover. Alle partijen waren daar met NDP terug.
Heel veel Haitianen en Venezolanen. Ik stond erbij en ik keek ernaar. Nou ja, oké, ik had dat zei ja, je niet toe. Maar bij mij gaat het erom dat ik wist van, na de man ewani gi boko sikin, fu meke mooi fu chai so fu massa op de been fu taki je ale cheke fare mai taki fu soye ke da ulasha for kisen kaba isabi no asa na go daarover asa je go erover taki mo belangrijk zijn die anya konde die eigenlijk kan regeren bij me gewoon eens even bezig mo belangrijk zijn die anya konde die apartheid die de anya regering bij me gewoon bezig fu soye taki we fetina los verbetering fu de sama maar fu wani consiste tapa vlak fu masanga di sidati nou denk ik dat ik asan dat nou belangrijk zijn die de man bij me fetine. Het is belangrijk omdat als de NDP de verkiezing wint, dan wordt Dino de president. Oh, maar voor dat je de bewantje komt. Als papa weer pres wordt, dan gaat hij het overdragen aan Dino. Vandaar die slechte alcohol ter compensatie. Wanneer dat de man draaien die de man. Want dan Jamaica taki nooit die de nou zijn de Dino komt. En dat abaka tu yali baka voor jama bi recht baka voor doe aan verzoek. Of tenminste het ministerie van Justitie en Politie. Goedemorgen, goedemiddag, ik hou van je programma, thank you. Ik ben diep teleurgesteld in Winston Agena van CK naar de PVD. Dan naar ABOP, nu naar NDP, gelukzoeker Alassing Waarde, afzender Stanley Pinas. Bagili sana verschil voor Lino Barabas en Yowini Abaisa. Zo, moet hij eerlijk eerste nede. Mimgo zoeken. Sana eerste nede. Wat je actie sana verschil. En voor dat doe verschillende ding. Dat ben ik vanuit dat doe verschillende zeg maar. Dat is nou eerste verschil. Maar kan je bedoel niet sang de man doet wat de man betekent. Wel, dat moet ik echt eerst dan in de zoeken, ja, sabi. Dat mijn man haal informatie daarover zo snel en niet meer de. Nee, mijn man. Mam salukwe. Lino Barabas. Mi salukwe. Ja, goed. Dit aan moet dus ja. Zo dus ik ga dan zijn bericht komen voor ons aan de en natuurlijk ook de bericht later en Tamara udia so bakayu. Ai ni kintaki anga bagi di wanyu bakana dat we presenteren a programma en verrekking Tamara bij herhalen op TV. En dat hier komt rond 11 uur 's morgens, stap 20.4. Nou, vind ik het idee net. Wabi gongo saboto ook tot TV. Ja, wabi stem voor 8:30. En ja, dat neem ik denk ik. Goed, dan wens ik een mooi stukje bakken naar Mofawe. En dan Tama. Dat we daar zo bakken voor presenteren naar het programma. Kitaki angabagili. Ja, goed, Oli is even mooi. En dan tamau de daar zo bakken. Kisu sa kona baka man. En bali credit. Luku de trumu. Manana tanga sopi. Manana luku de garu de garu de bisiki to la de kapu.
Aleluia.